Om niet weg te glijden prikken ze hun slagtanden in het ijs om op de kant te komen. Want alleen hun voorvinnen kunnen dat enorme gewicht niet dragen. Walrussen hebben een vetlaag die wel tot 12 centimeter dik kan worden. Een heerlijke warme winterjas die de dieren wel nodig hebben in dat koude, ijzerige gebied waarin ze voorkomen. Iedere week worden de walrussen in het dolfinarium gewogen op een speciale weegschaal die is aangepast aan hun gewicht.